nogmaals zei, wanneer je hem bidt met hart en Marilus bidt vertalen kunnen, ze hebben een zeer wunderbare Zeugnis von denen erleben. En die arbeiten viel mit, zeg maar, Restauration hierdoor. Wahre Herstellung. Von Menschen. En je waren stonden, alle geschichten wat je daar hier waren. Het komt groot stretch ook van Noordeste, dat komt Noordoost van Brazil. Dat is de armste stad wat in Brazilië heeft. En daar doen we evangeliseren. En we hebben veel mensen voor Jezus gewonnen en dat heeft ons zeer schijn. Maar wat daar passiert wordt, de mensen eten daar andere zaken als we dort im Süden eten. En het weer daar 8 dagen ongeveer. En wanneer het 1 dag langer blijft, wat het moest dan wat eten wat het niet zijn wil. De mensen die eten daar voor aan, dat wordt zeer wichtig, maar mij groeit dat is daarna door Bouchard de bode en dat meint, dat is de morgen van de kaas, tel je niet en met alle hand de dorm, dat is de morgen. Dat is de morgen. En bijna zijn de dorm, dat wordt gruselig, schrikkelijk. Ja. En de vol, het zal dat eten. En het moest hem uitvinden, weet je. Hij vroeg, wat vandaag is vandaag? Vandaag is donderdag. Nou, donderdag zit de dag, dan kon je het niet eten. Maar 1 dag langer wat het dan blijft, dan moest dat eten. Nou ja, maar wie kon vrouw Albert komen in het huis. En dan weer het huis, en dan een zin van het avond heb ik gelezen in Instagram dat propolis. Weet je wat propolis is? Dat sind von Honig irgendwas? Ja, propolis. Het laatste, dat is gezond. Dan zit het. Dacht ik, doet in de vroeg, weet je, het was propolis aanvangen te drinken. Nou ja. Nächsten dag, zum Morgen nam ik mijn tas koffie. Nee, drink niet. Wat is los? Het had in propolis rein. Nou ja, dacht, Mensch, so schwund, ja. En dan bracht ze me een glas en checkte ik daarna. Wat is dat? Propolis. Nou, dat zit maar een babyvingel uit. Zo. Je hebt een venijn gekost en een oude mens heeft je venijn gekost. Wat is dat hier? Nee, dat is met citroen, met dit, met dat. Weet je, het wil bloos gezonder worden. Het wil niet meer eklig met zo'n zaken. Dat is niet zo schlimm, het is niet krank. Nou, dat passiert het manchmal met die, mijn lieve broeder, ja, die vroeger wel zo'n beetje schwelend was. Ja. Ze willen die wijze, wo du manchmal soft bist, wo du manchmal, ja, so. Ein ganz Wegertje. Ja, en dan jeentje, het moet je de eerste thuis. En dat is een beetje, ja, dat kotst het, weet je, schmeidt het alles uit. En het is zo met propolis, niemals meer. En ze schelden, ze willen me dol, weet je. Kannst niet meer zo'n beetje, wat drink je? Ik zeg, nee, moest het meestal kazen dingen daar eten, dan nu hier, nu thuis, je know, ook champen, ja. En dan vroeg ik, check dit schwind op mijn handy zo, ob het niet propolis en peltjes heeft. Vroeg ik, nee, dat heeft het niet. Kaum, wenn ihr war, langsam. Dann steht das Funkelchen, Pelches. Nee, dat is ganz bestimmt Toxico. Dat ganz bestimmt was für die Dorm. Kaum, du willst mir bloß spielen, was ist los? Ja? En weil es war, da laat sich halt so was, du so eine kleine Pelches, das schmeißt noch. Das bloß raufschlucken und das fällt mir ganz gesund mit Propolis. Ja? En vandaar normaal bij de chast, wel het een rood geven voor de brood. En dat is een rood geven ook voor jong vroeg. Jonge mannen, die willen niet bloos gezonde zaken eten, die willen ook schijne zaken eten. Ja? Verjaart dat niet. Ja? Het weet wel zeker dat die man niet gezond is, een Rambo, een Schwarzenegger, maar die mij ook een beetje zocken, dat wij een beetje schijne zaken eten. Maar we bloos een beetje boos, maar werkelijk, die vrienden zeiden dat we hier zijn. Het mocht het eindelijk nog mal afstonen. We hebben nog eenmaal zingen. En dan had je een boodschap met die. Het me zeggen, het woord wat en die woordvolle. De Heilige Geest wat wonderbaar maken hier van het Somalis. Amen. Best bereid voor het woord. We hebben het op zingen. Dan willen we nog bidden. En dan willen we het woord metnemen. Dine scheine terant mi hängen om. Dine scheine terant mi hängen om. Dine
bist du Gott, so Gott. Und hast du mich erst und Leben, wo ich sing von der Schönheit von Gott. unser Leben bist du unser Leben bist du Gott, so Gott. Und hast du mich erst und Leben, wo ich sing von der Schönheit von Gott. wo Ich ich sing von der Schönheit. Pai Celestial, obrigado por essa manhã. Helemaal dankzij voor deze Obrigado, morgen. Espírito Santo, pela tua presença. nesse Dankzij lugar. Heer Jezus voor die Obrigado jeugd. pela tua unção, pela Dankzij tua voor die glória, zalving, voor die pelo teu herrlichheid. fogo, pelo teu óleo, pelo En die teu vier, die bálsamo. uil en balsam wat hier Nesse lugar, op deze Pai, steed. desejar, declaramos uma palavra de paz. We spreken nu een woord van vrede. Declaramos a palavra de fé, We spreken een palavra woord de van amor. geloven en een geloven van a leven. palavra de novidade de vida Een nieuwheid van para leven. cada pessoa que aqui está. Voor iedere persoon wat Toda e hier qualquer is. opressão do maligno, Jede onderdrukking van toda deze vriend. perturbação demoníaca. Jede onderdrukking Eu van ordeno de que isso caia demonen. por terra Dat agora. mag nu naar je Em vallen. nome de Jesus. In Jezus zijn Todo naam. espírito de enfermidade, Alle jezen van todo krankheid. espírito de morte, Iedere jees todo van espírito de dood. tristeza, Van treurigheid. espíritos de fracasso. Jees van Nós mandamos você embora. verbreken. Em En maar te nome de vaak. In Jesus. nome van Jezus Christus. Toda palavra de derrota Alle vier van de twee breken. que foi lançada sobre a sua vida, Wat jij in die spreekbaar nós quebramos isso nessa hora. Dat breken we Em nu. nome de In Jesus. Jezus Christus zijn naam. Você é amado de Jesus. Du bent geliefd van Você é Jezus. precioso para Deus. Du bent wondervol in Você zijn está no ogen. centro da vontade de Deus. En du bent toe waar hij wil gaan. O waar du amor bent. de Deus é derramado De lief van God is no teu vergoten coração. in dien Em nome hart. de In Jesus. Jezus zijn naam. Amém. Amen. Amém. Amen. Podemos nos sentar. Kan je aan E stoel tjene zetten? klotje. Kan je klotje? Klotje, dan dame klotje. Waar maar ook al een klotje dit. Het mocht met je een woord meedelen. En de thema wat het wil zeggen. Dit is de 6e maand voor jaren wat ze zeiden geen kind kon hebben. Dit is de 6e maand. Dit is de thema van wat ik met u reden wil deze morgen. Kannst du dit met mij zeggen? Dit is de 6e maand. Dit is de zesde maand. Dit is de 6e maand. Dit is de Dat weet zesde ik beter. maand. Dit is de 6e maand. Wie zie dort, wanneer zie dort, wat bedient dort, wat heeft dat met die en met mij te doen? Wie dit ziet, dat wie een engel, anjo Gabriel, hij zei tot Maria. Als hij komt, zei hij, Maria, du wordt zwanger worden, over die wordt de Heilige Geest komen en du wordt geboorte geven voor de raden van de wereld. En als de engel dit ziet, tot Maria, ziet de engel, wat is die cozinha, prima? Die vader? Nee. Die nicht. Die nicht. Die, wat alle zeiden, zij kon geen baby hebben, die is al im 6e maand zwanger. Een engel zei dit woord Eva Isabel. En nu mocht ik met die deze geschichte, die staat geschreven in Lucas, Lucas capítulo 11. Lucas capítulo 1, desculpe, Lucas capítulo 1, de vers 36 staat het geschreven. We worden een paar versen lezen hier, Edward wat mij helpen. Also, das Engel kommt naar Maria en zei, du wirst een Wunder erfahren. En damit du weißt, dat Wunder passieren, tjeit nog die niets. Niets, Heidi? Nicht. Nicht, tjeit nog die nicht. Zij is zwanger. En alle zeiden, zij kon niet zwanger worden. En weißt du wat, Maria? Zij is al im 6e maand. En dat heeft veel te doen met die en met mij. We alle hebben zaken wat de Heer ons versproken heeft. Dat zijn zaken wat aan die hart zijn, wat du zeggen willst, dat passieren. Zaken, zum Beispiel, vielleicht will wer sich hier befreien, der andere will Genia haben, der andere, zoals we in Zeugnis hier gehört haben, der braucht von Minus no Geld haben. Wir brauchen Sachen und wir haben versprochen. Aber wenn die Menschen uns anschauen, mit dem wird niemals was passieren. Dort wird nicht passieren. Und so sehen sie Isabel, das ist eine oude vrouw.
Dat soll je wezen. Hij wordt niemand zijn baby hebben. Maar nu komt een engel. En zegt Maria, weet je Jana wat ze alle zeiden? Dan wordt zijn baby komen. Zij zal hem 6e maand. En het zei ook over die, weet je Jan wonder wat de mensen over die zeiden wat niet passeren? Best al hem 6e maand. De baby wordt komen. De Bibel wijst ons dus, en dat is zo wichtig, en het wil een beetje gaan in Lucas kapitel 1, van Moon van Isabel, dat weer Zacharias. De meeste van ons kennen de geschichte. Het wil een paar versen, het wil beter dat Edward een paar versen voor ons leest van Lucas kapitel 1. Mijn Bibel is al direto a plotetje, in português. Lucas capítulo 1, no versículo 5 em diante. Lukas 1 von 5 und wieder. Ja. Lukas 1 von 5 und wieder. Du sagst das so. Da wir in der Zeit, als Herodes König über Judäa wir, der Priester Zacharias von Abia seine Dienstgruppe und seine Frau Elisabeth, eine von Aaron seine Töchter. Die wären beide fromm für Gott und hielten seine Gebote und lehren und leiten sich nicht zu Schulden kommen. Aber sie hatten keine Kinder, weil sie Elisabeth nicht Kinder haben können und wären auch all beide alt. Und einmal, als dort an seine Ordnung wir, das Priesteramt für Gott zu verrichten, so als das Priesteramt dort verlangt und dort los ab am Fall das Werk zu brennen, jenke in den Herrn sein Tempel nennen. Und das ganze Volk stund in der Regierung, Reger stund büten und bet. Dann kam mit einmal dem Herrn sein Engel und stund an der rechten Seite beim Rückabfahr Altor. Als Zacharias den sah, verfiel er sich in am Wort Angst. Aber der Engel sagte ihm, Zacharias, fürchte dich nicht, dein Gebet ist gehört. Und du wirst von deiner Frau Elisabeth ein Sehen kriegen, und du sollst am Johannes nennen. Und du wirst die freien und geleglich sein, und viele werden sich zu seiner Geburt freuen. Weil er wird in Gott seine Augen geruht sein. Er wird nicht Wein oder starke Trunk trinken, und wird all im Mutterlief dem Heiligen Jesus kriegen. Er wird viele von das Volk Israel trägen nur den Herrn, ihren Gott bringen. Er wird in der Kraft in Jesus, der Elia hat, für den Herrn gehen, und der Vordersch ihre Horten mit den Kindern zu bringen, und die Angeleibende zur Besinnung bringen, der Gerechte ihre Weisheit anzunehmen, den Herrn ein Volk rein zu machen. Und Zacharias sagte den Engel, warum kann ich weiten, dass es so ist? Weil ich sehe ein alter Mann, und meine Frau ist auch nicht mehr jung. Dann sagt der Engel zu ihm, ich sehe Gabriel, der für Gott steht und wird geschickt, mit dir zu reden und die goldene Nachricht zu bringen. Aber nu check einmal, willst du mir nicht glaubst, als ich dir sehe, was zu seiner Zeit passieren wird, wirst du stumm worden und nicht reden können, bis den Tag, wann das sich erfüllen wird. Dann, das Volk überlüht nur Zacharias und wundert sich, warum er so lang im Tempel bleibt. Und als er rüberkam, konnte er nicht anreden, und sie merkten, dass er im Tempel eine Vision gesehen hat, weil sie mögen an Tekensphäre und können aber nicht sein. Und als seine Dienstzeit eben wie Jenke trägt nach Haus. Und bald darauf wird Elisabeth schwanger und bleibt dann 5 Monate für sich allein und sagt, dit hat der Herr für mich in dieser Zeit getan. Und er hat schon die für die Menschen durch von mir genommen. Also, wat voor een wunderbare Geschichte. Nu pas mal ab mit mir. Wie las de eerst, wo der Engel kommt, nu Maria, das passiert 6 Monate later, und sagt, weißt du, Jana, was nicht Baby kann haben? Der ist schon im 6. Monat. Und nun lesen wir die Geschichte, wo das passiert, wie in der meisten von uns kennen das. Zacharias, die Bibel sagt, er und seine Frau, das wären rechte Menschen. Das wären Menschen, so du und ich, die zur Church gehen, die ihren Dienst leiden, Menschen, die Sacerdotes wären, Priester wären. Und die Bibel sagt uns mit einmal, wir sind nicht zu deinen im Tempel. Und dort wird ganz besonders, das wäre nicht irgendein Mensch, der dort tut. Und als Zacharias dabei ist, die Bibel sagt uns, da kommen Engel. Meine Freunde, Engels
bezit je Gottes tjenja bad vandaag. Amen. Manche van ons maakt je dat niet meer. Maar Engels, de bezit je Gottes tjenja bad vandaag. Alles wat in de Bibel geschreven is, dat je wie ook zelfs erleven. Amen. En dus eigenlijk met een woord wat Zacharias zijn droom weer. Wat hij immer wil, wat zijn vrouw immer wil. Er zegt Zacharias, hij wil die wat zeggen. Wat ganz besonders. Die vrouw wordt schwanger worden. Maar de Bibel zegt ons dat Zacharias, hij verviert zich. En vele van ons dan in den Finger uitstaan, nou joh, Zacharias, Mensch, du bist ein Mann von wenig Glaube. Stell dich für ein Engel, mit dir reden, du glaubst ihm nicht. Du denk mal, wann wie bett wordt en dat is een tempel daar, eerst mal alleen zijn. Ja? En vielleicht so ein bisschen dies da. Ja? En alles so sehr still. Met eenmaal, Zacharias! En leef wordt de ranen van hier wat Santa Cruz en alle pastores aanroepen, help me. Ik weet niet wat dit zal doen. Wordt ons groenlos maar wat. Eduard, raad me. Worden ze vielleicht niet zo doen? Dat is wat ganz Besonderes. Dat is wat ganz Besonderes. Ik had mal een ervaring met een engel, en dat wil ik toen vertalen. En dat was ganz interessant, dat we een man die lag gestorven. Hij was een Christ geweest, een tijd van zijn leven. En hij, zei dus wie, Hij weer ganz vom Glauben aufgekommen. hij was van geloof afgekomen. En hij had immer wat fresh van Jezus zei, reden, predigen. En nu had hij schrift en weer een krankenhuis zum sterven. Dan eentje aan bezitje. Hij lag ganz krank, kijkt hem zo aan. We bloos zijn vrouw doen. Zijn vrouw wie een spiritistin. En een wat Jester aanbeden dat. Bij Ja. Jester aanbeden dat. En eentje te gaan en zei dat je hem de brood vandaag die in leven Jezus heeft. Bis du weißt, du bist sterven. Het is niet moeilijk beter dat je gezond wordt. Hij zei dan, halt me hand zat, pastor. Dan halb ich am van bad, hij zat zich zo aan. En dan nam Jezus aan, ganz richtig gebet, van Anfang bad tot eind. Dan liet hij zich wat aan. Hij had een ganz vrolijk huis. 2 weken later sterven. En 2 weken later, zijn ma traf me en vroeg ze me. Arno, met wem hast du mijn zin daar bezocht im krankenhuis? Hij zei, nee, ik wil alleen. Maar met wem bist du? Ik wil alleen. Maar de vrouw van de man, zij zag je weer in 2. Hij zei, nee, ik wil alleen. Best du die zegt je, joh, en dan met hem, ja, wie weer in 2. De vrouw zegt, de engel wordt nu dat op weer. Manchmal zijn we niet de engels, maar de zijn toch. En de helpen ons mij als we denken. Dus engel komt en zegt, Zacharias, die vrouw wordt zwanger worden. Het vraagt die, wanneer is het laatste mal dat u zo'n ervaring gehad, hast, dat een engel dort te zijn weer. Of dat zijn stem hier is. Of de stem van Heiligen Geest. De Bibel zegt, de engel zegt, Etzi Gabriel, Etzi immer für Gott, stell dir das vor. Stell dir das vor. Wenn man ein Bild sieht von einem Engel, das ist nicht das Schlimme, weil es mit Federtjes, die Bibel sagt, das sind so poderosos. Krachtvoll, machtvoll. Ja, für Gott kunnen die. En die komen en hij zegt, dat is Zacharias, die gebed is erhielt. Je wordt een kind hebben. En dat zegt hij over dat wat de meeste van ons worden zeggen. Oder denk je. Van een grote versproken te komen is. Maar eerst te zeggen, no, dat is niet mogelijk. No, dat is niet mogelijk. No. Dat is niet mogelijk. Kijk maar, hij is oud, mijn vrouw is oud. En dat kan niet, dat geht niet, dat functioneert niet, Jan passiert niet. No. Hast du mal so für Gott seine versprochen und gesagt, nee Gott, du kannst das nicht machen. Der Engel sagt, weißt du was, Zacharias, du warst nur nicht in der Rede. Und Zacharias, das ist sehr wichtig, passt da noch ab. Als der Engel Zacharias die Mund mag, viele von uns spotten über Zacharias. Schau mal da, hast nicht geläuft, du kannst nicht mal reden. Aber weißt du was? Dat wir für ihn eine Protection, Dat wir een Schutz voor hem, dat hij dat niet wir einen reden kan. Schutz für ihn. Weißt du warum? Viele von uns haben große Versprechungen von Gott, aber wir reden immer, das wird nicht passieren, das wird nicht kommen. Naja, weißt du, wir warten ein Baby, aber das passiert nicht mit mir, mit Jan, und ich weiß, das wird so passieren.
Het leeft vele van ons. Dat wordt een bewaring zijn van de engel onze multwest en tomo. Is niet zo? Is niet zo? Constant God, poks die vroeg. Het zie die. Het zie die. De Senor, dat wordt niks van onze ernte geven. We hebben niet groot gebed om rein, hebben niet groot gebed om een goede ernte. Ja, maar vroeg, du verstehst niet van saaien en van mij. Dat du verstehst niet daarvan. Dat wordt niks geven. Maar we hebben toch groot gebed. Du verstehst niet van auto's op middelen wachten uit een grove route holen. Ja, God versteht zo. Dan maakt het een connectie wat we niet verstaan. Veel van ons wordt een bewaring zijn van wie met meer stil worden zijn. Pas op, want de nächste Mal, over dat wat je toespeden, van die man of die vrouw, dat jij een reden deed. Zum Beispiel ist in eine Kolonie mit Albert, mit Abraham, mit Werner, mit der ganzen Gruppe evangelisieren. Ich habe es fuß beim ersten Haus, das ist alles so düster, und dann kommen fuß und dieser Rot, ja, was will ich hier? Weil wir wachten, da wird nichts passieren. No. Wir predigen nur für die Menschen und seien die alle Rat. Amen. Wir müssen anfangen zu leven und dort, was wir leven. Leven dort, was wir predigen. En je leven dat de Heilige Geest nog wunder maakt, maakt ons. De Bibel, die Geschichte wieder, Zacharias, hij maakt zijn arbeid toe ein, dat is ook zeer wichtig. Wanneer hij ook stil weer, hij maakt zijn arbeid toe ein. En dan in een huis, de zaken passiert tussen hem en zijn vrouw Elisabeth. En nu is deze vrouw zwanger. En nu is ze im 6e maand, en nu gaan we terug tot de Geschichte van Maria, van de Engeltje, en zegt, weet je wat, die nicht, der soll im 6. Monat schwanger. Nur ein paar Sachen über den 6. Monat schwanger sein, was sehr wichtig ist. Hier dort ist mein Evasata hier bei Tjewa mit ruhige Zeit von noch. Aber Futzwasch war der Arbeit. Das ist sehr wichtig. Wo sitzt du die selbst an? Sitzt du die an, wo die Menschen die an sind? Oder sitzt du die an, wo Gott die sitzt? De mensen zeiden, het is mooi, Jana, met dem wordt niks passieren. Dem zijn arbeid wat niemals verwaarts komen. Oder Jana vroeg, dat wat niemals wat passieren. Wat voor een stem hierst du? Is het niet veel beter, den Heiligen Geest zijn stem hier? Wat zegt dat Jana wat zwak is, dat is stark, aus Gideon. Oder dat wat de Bibel ons zegt, in Juizes is rechter, kapitel 6, vers 12, de Heer is met die. Ambivalent. Storchamon? Brovamon. Storchamon. Ich halte die Vasati gewonnen. Wenn du brückst, dann könnt ihr halten. Was für eine Stimme hier? Das ist die Stimme von Heiligen Geist und der Versprochen, was die Bibel uns sagt, zu hören. Und dann ist noch was sehr wichtig über eine Schwangerschaft. Weißt, das ist geschworen wir, ne? Dat wordt zeer wichtig. Eine Frau, wenn die schwanger ist, dann passt sie auch noch ab. Weil sie, du bist schwanger von einer Versprechung. Weil sie, du bist schwanger von einer Versprechung, dass deine Ehe wird verwärts gehen. Hast vielleicht Trouble mit dem Mann oder mit deiner Frau, aber du hast eine Versprechung von Gott, dass deine ganze Familie wird in haar dienen. Und du bist schwanger von das. Was tust du, wenn du schwanger bist? Du darfst nicht irgendwas trinken. Du darfst nicht irgendwas eten. En rannst nicht los mit dem großen Bock, dann nur weil wir hier einen Nappa-Gruppe und weil wir das Lampje tussen. Nee. Wenn man schwanger ist, passt man ab. Ist nicht so? Ist das nicht so? Pas auf, was wir eten. Pas auf, was wir trinken. Gehen langsam. Stil. Rennen nicht los oder Volleyball spielen. Oder Motorrad fahren. Kannst du die feststellen. Großen Bock. Hupsen. Ein Baby ran, das ist nicht so. Aber was bist du mit der Versprechung, was Gott dir gegeben hat? Du bist schwanger von dort. Von deinem Ministerium, deinem Dienst. Von deinem Dienst. Zum Beispiel, Albert, du bist schwanger von einem Dienst, wie will diese Kolonie Rat sein? Ist nicht so? Was war wir mit dieser Schwangerheit tun? Wir wollen darüber abpassen. Es war nicht irgendwie losrennen und nur hier en wild rennen en de spetjes en mijn boek te opmaken. Nou, wie pas op. Wat bedient het voor ons?
Wanneer we schwanger zijn van de verspreidingen van God, we passen op dat wat we zijn, dat wat aan het zijn. En we bewaren deze zwangerheid met gebed, met Bibellezen. En van andere mensen ook komen naar die en zeggen, dat wordt niet passeren. Du wirst niemals een baby hebben. Deze verspreiding wordt niemals passeren. Dan bist du de eerste wat die zwangerheid bewaren deed. Zeg, nee, het is versproken van God. En het zijn mijn zwangerheid. Het zijn mijn familie. Het zijn mijn man. Het zijn mijn vrouw. Het zijn mijn kinderen. Viele Eltern zijn slecht, zeggen, je werkt kinderen plus een slechte noot en een school hebben. Voetschellen. Verbest vielleicht een damme, Zet mal dem zijn oren, als een ezel en zo'n zaken. Nou, dat het niet. Het zijn, du bist een verspreiding van God voor mij. En du wirst een grote man van God zijn, een grote vrouw van God zijn. Amen. Laatst, die ons in de gemeente, dat we een ehepaar, die er dacht dat de rand van thuis was. En ze gingen ook met andere vrouwen wonen, op een gas en met drogas. Schrikkelijk schlimm. En voor naar São Paulo, we gaan zo alleen. En deze ouderen, die hadden kunnen zeggen, nou joh, dat is verloren. Dat kind is voor hem verloren. Daarover waren we niet meer oppassen. Maar de weer zwanger van een verspreiding, dat zij wordt terug naar huis komen. Nou, we starten in São Paulo een oven. Ze wisten niet meer waar ze weer, maar ze beden ohne op te geren. Met eenmaal een oven erop zo, papa, het is grootste verprield, het is op een gas hier in São Paulo. Het wil terug naar huis. Kannst du me helpen? En nu ver 2 weken. Dan komen ze terug naar huis. En nu is wat het dus met de familie. We zijn zwanger van verspreidingen. Want alles ook rondom ons zegt, dat wordt niet passeren. Du wirst het niemals erreichen. Du wirst niemals pastoor zijn. Zijn wat die onerkennen, die ministerie, die dienst, dat wordt niet passeren. Pas op die zwangerheid op. Bid daarover. Bewaar die zwangerheid. Heb je verstaan wat het ons zei wil? Bewaar die zwangerheid. Bewaar die man, die vrouw, die huis. Zij het woord Gottes op die huis, op die land. Maar pastoor, dat reint niet. Maar het zijn mijn land met een gouden ernte. Het zijn mijn arbeid met veel kunde. Het zijn mijn dienst met veel lieden. Het zijn mijn evangelisatie. In de kolonieën, de mensen worden zich bekeren. En de mensen komen van alles die de laatste, net die mensen, die niet lang die vrouw, maar wel met die nog beter. We waren daar in Noordwesten, ja, dan we de eerste dag we in een hotel, een groot hotel, en dan gaan dan voeren naar het interieur, naar een woud, een bos, ja. Het kon die helpen, was dat. En dan eentje koffie nemen. Er waren veel mensen in het hotel. En je koffie nemen. Met eenmaal komt een vrouw, zet ze me zo aan. Du bist een religieuze man, ja. Het zit er zo aan. Ja, niemand te zijn, dan zegt ze, het zij op die schulter, dat glänzt wat over die. Bist du een religieuze man? Het zegt wat, ja, het zie. Kannst du me zijn, zegt ze. Het zie 12 stunden gereisd. Het zie bezorgd met mijn familie. Het zie, ik kon die zijn. En dan leidt hij mijn koffie, dan brengt mensen mijn vinger, dan leidt een koffie en vangt aan te bidden in mijn hotel. Hoort hij in je bed, kom een andere vrouw. En vroeg ze, best wel een padre? Een pops, een padre de ja, best katholico. een katholische priest. Een priest. Het zegt, nee, het is een pastor. Ah, dat is hetzelfde, zegt ze. Het zegt, ja, dat is hetzelfde. Kannst du me zijn? Ik kan. Nou, wie is dit hier in Brazil? De katholische kerk is schrikkelijk stort. Hij heeft zo'n grote status. Dus, Multikens. status. Dat zijn cementfiguren van Ja, mensen. van, ja, schrikkelijk. 50 meter hoog. En zeer katholisch. Dan komt de andere. Best een katholische priest? Het is niet een pastoor. Ah. Ook van Jezus. Het is ja, ook van Jezus. Kannst du me zijn? En dan vind ik onze leren mensen. Hij moet van een met de ander te bidden. Een met de ander te bidden. Komen ze door. Mijn vriend. En de koffie wordt koud. Moest een frisse koffie nemen. De Heer Jezus heeft verspreidingen voor die.
die te brokken en zijn dienst. Manchmal weet man nicht, wann das passiert. Du weißt nicht, wann das ist. Aber sie immer reit, damit seine Versprechen sich ab dein Leben se cumpren. Dat heeft passeren worden. Passieren ab dein Leben. Bad vandaag dat onze God, dat Herr Jesus versprechen erfüllen. Hasta hoy, cumpre las promessas. Ja, hij deed dat bad vandaag nog maken. En hij wil die brokken, hij wil mijn brokken, hij wil ons brokken. Dus de church, dat is een wunder. Wie alle zijn een wunder, is niet zo? Amen. Vielleicht kannst du mir sagen, ja, Pastor, het is een wunder, maar dat is een groter wunder dat hij hier is. Nou ja, dat is een groter wunder dat we hier zijn, dat is niet zo? En de Herr Jesus wil meer wunder maken. En die leven, der die leven, en tussen ons allen. De Bibel zegt ons, dat das baby, dat we geboren. En dit is wat zeer wichtig. Pastor, wat weet ik? Versículo 37, 37. Lukas 1,37 zegt zo. Wils bij God is geen denk onmöglich. Verjaart tot niemals. Want du sagst, dit is mijn 6e maand. Dat betekent, dat wat voets geboren wordt. Mijn wunder wat voets daar zijn. Veel mensen, veel gouden Christen, die gaan om groven, ohne alle versprechingen voor die leven ervuld te zijn. Maar dat broekt niet zo met die en met mij zijn. Het is de 6e maand, dat wordt passeren. En wanneer irgendwann nur die komt te zeggen, nou, dat wordt toch niet passeren. De ernte wordt toch niet te zijn. Die dienst wordt niet passeren. Die arbeid, dat wordt niet schaffen. Dan kannst du dich selbst erinnern, wat hier im Vers 37 ist. Für Gott ist nichts unmöglich. Para Deus nada é impossível. Für Gott ist nichts unmöglich. Für ihn ist nichts unmöglich. Und dort, wo du nur gerade denkst, Pastor, jetzt sind wir nicht sicher, dort ist für ihn auch nicht unmöglich. Dort ist nicht unmöglich. Kann sein, während wir hier Alabanza houden, kann das den ganzen Tag voll Ölkolonie sein. En wie den alle hier bedienen en den alle tof. Kannst du dort sein? En fang dort an zu sein. Du sollst schwanger worden. En du hast diese Vision von diesen Versprechungen von Gott. Hij will uns broken. Die Bibel sagt uns über das. Und vielleicht kannst du fragen, Pastor, wo weet ich, ob ich und was gleich wat von Gott ist oder nicht? Das ist eine gute Frage. Ja? Zum Beispiel irgendwer kann sagen, joh, jetzt ist sie schwanger von einem Casino. Ich will een gouden casino hebben. Ik wil geld van alle mensen nemen. Casino? Weet je wat casino is? Dat zijn steeds waar die spelen dan. Games kwarten spelen. Waar die geld Hij is verdienen. zwanger van een casino. Nee, dat is niet van God. Hij is zwanger van een bar. Van een zuiphuis. Een zoephuis. Hey, wat passiert? Nou, dat is niet. Nou, wo weet ik dan, pastor, van wat hij zwanger darf zijn? Dat is een goede vraag, niet zo? Wo weet ik of dat van God is oder niet? Dan post mal ab, was ihr sagt, wie über diese Schwangerheit. Die Bibel sagt, als der Engel kommt, er sieht, du warst schwanger worden von einem Jungen, und das Jung, der wird ein Segen für das ganze Volk sein. Wie weit was von Gott ist, wann dort passiert, das ist nicht ein Segen bloß für uns, aber das ist ein Segen für das ganze Volk. Und so weißt du, ob das von Gott oder nicht ist. Quando isso glorifica a Deus. Want dat God verherrlichen dat. E quando é uma bênção para as pessoas à En sua dat een volta. zegen voor de mensen am zijn. Daí eu sei que é de Deus. Dan weet ik dat is van Mas God. se beneficia somente a mim. Maar wanneer plus voor mij wat God het brengt. Você vai ferir pessoas. En dat wat andere mensen wij doen. Isso não é de Deus. Dan is dat niet van God. Amém? Amen. De Bibel zegt ons dat dit jong wat hij geboren werd, dat we Johannes de Dijper, dis man, als hij geboren werd, hij had een zeer korte tijd dienst, maar zeer wichtig. Dis man, hij heeft ons Herr Jezus zelfs gedijpt. Kannst du dat voorstellen? Wer dis baby weer? Wanneer dat geboren wordt, wat God die versproken heeft, er waren vele mensen gezegend worden. Pas dan op, wir sind verantwortlich, damit diese Versprechungen auch kommen. Wir müssen darüber beten, nicht für jeden dort zu bewahren. Vou falar em português. Nós somos responsáveis Wir zijn verantwoordelijk. que as promessas de Deus, Dat de verspreekingen van God. elas se cumpram. Dat die passeren worden. Como assim? Wo? Não é Deus que cumpre as Is promessas? het niet God wat zijn verspreken Zie. houden dat? Ja.
Mas eu preciso cuidar para que essa promessa possa nascer. Aber ek is verantwoordelijk op te passen dat Muitos deze verspreking cristãos. kan geboren worden. Muitos cristãos Vele Christen, têm promessas maravilhosas, die haben wunderbare Versprechen. mas não cuidam dessa promessa. Aber sie passen nicht ab auf Vive diese a vida para Versprechen. si. Sie leven een leven voor zich E alleen. ainda que Deus queira fazer um milagre, En ook wanneer God een wonder in haar leven o wil doen, milagre não acontece. dat wonder passiert niet. Porque a pessoa duvida tanto Wens die persoon die heeft zoveel twijfel, que não há espaço para o milagre du acontecer. hast geen ruim dat wonder passieren kan. Amém. Vanaf desse morgen mocht ik met die beden. Ik wil wachten op u. En mocht met die beden desse morgen. Du wat erwacht op een wonder. En dit wordt als in een hot gevallen. En du weißt, pastor, het zie je om 6 maand. Het kon hem wonder nog niet zijn. Het kon hem bloos een beetje verstellen wat hij uit zijn wordt. Maar het weet, het draagt een wonder. En dit wonder wat passiert is voor God. is niet onmogelijk. Du wat in deze eind van die leven best. We bloos de God wat het onmogelijk kan maken. Met die we mochten het beden deze morgen. Ik wil die aanloden om op te stonden, bitte. En du wat aan je bed welst. Voor een wonder wat voor die ogen onmogelijk is. Een wonder wat de mensen rondom die zeggen, dat wat niemals passeren. Ik mag met die beden en die helpen. Dat du op die wonder oppassen kannst. Vielleicht kan de alabanza ook herkomen. Du wat het je bed welst, Ed en Eduard en pastor Hartmut en Jake en de pastores, die willen met je hier alle tijd beden. Du wat het je bed welst, bitte kom schon nog verder, we mochten met die nu beden.